Oké, Hierom bang Giovanna. Yes, dankjewel Steven. Yes. Ik wil even bidden voordat we in het gedeelte stappen. Yes, lieve God in de hemel, dank u wel dat we al hier allemaal bijeen zijn gekomen. God, help mij met het woord. Laat alles wat ik zeg van u komen en heilig alle woorden die uit mijn mond komen. Help iedereen in deze Zoom-meeting om alles te begrijpen en te doen wat u wilt. Ik vraag in Jezus naam. Amen. Oké. Mijn thema vandaag is signaal van het einde der tijd. We zien er gebeurt heel veel momenteel in de wereld. We hebben oorlogen die komen. We hebben mensen die zichzelf Jezus noemen. We hebben vuur die je niet kan branden. We hebben heel veel mensen die elkaar doodmaken. Er is heel veel kwaad in de wereld. Dus laten we even kijken wat God te zeggen heeft over de mensheid voor het einde der tijd. Slide 2 alsjeblieft, Steven. Yes, wat zegt 2 Timotheus 3, 1 tot 5? But understand this, that in the last days there will come times of difficulty, for people will be lovers of self, lovers of money, proud, arrogant, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, heartless, unappeasable, slanderous, without self control, brutal, not loving good, treacherous, reckless, swollen with conceit, lovers of pleasure rather than lovers of God, having the appearance of godliness but denying its power. Avoid such people. Wat God ons hier probeert uit te leggen is dat in de einde der tijd er heel veel mensen zijn die alleen maar van geld houden. Het maakt hun andere mensen niet uit. Al kost het andere mensen leven, als ze hun geld krijgen is het oké. Wat God ons hier probeert uit te leggen, zorg dat wij ver van zulke mensen afblijven. Heel ver, zodat hun ons niet kunnen aansteken met hun gewoontes. Wij moeten ons op de Bijbel focussen en alleen daarbij blijven. Yes, de tweede slide. Wat zegt God over de kinderen eigenlijk? Want wat is onze taak als kinderen van God? Wat is onze taak als kinderen van God? Children, it is the last hour, and as you have heard, the Antichrist is coming. So now many Antichrists have come. Therefore we know that it is the last hour. Hier zegt God tegen ons, er zijn veel mensen, veel Antichrist. Er zijn veel mensen die het tegendeel, het slechtheid wilt voor de kinderen van God. Er zijn ook veel mensen die zich doen voor als God, maar voor de duivel werken. Wat zegt God nog meer in deze teksten? They went out for us, but they were not of us. For if they had been of us, they would have continued with us. But they went out, that is my that it might become plain that they all are not of us. Dus wat probeert God hier ons te zeggen? Ze zijn met ons gegaan, maar ze zijn weg van ons gegaan. Want als ze met ons waren, dan zouden ze met ons blijven. Maar ze zijn nu weggegaan. Dus ze zijn niet van ons. Dus niet met ons. Wat zegt God nog meer? But you have been anointed by the Holy One, and you all have knowledge. I write to you, not because you do not know the truth, but because you know it, and because no lie is of the truth. Who is the liar? But he who denies that Jesus is the Christ, that is the Antichrist. He who denies the Father and the Son. No one who denies the Son has the Father. Whoever confesses the Son has the Father also. So wat God hier zegt is, als jij zegt dat dat Jezus niet de Zoon van God is, heb je ook niet God. Als jij denkt dat God niet echt is, maar Jezus alleen de God is, dan heb je ook geen God. Dan is God ook niet met jou. Wat hij hier zegt is, als jij gelooft in de Zoon en de Vader, dan ben je met de Heilige Geest. Yes, volgende slide. Dus wat zegt God hier? I tell you, on the day of judgment, people will give account
for every reckless word they speak. Wat God hier probeert uit te leggen is, wanneer hij komt, iedereen zou hun zondes vrijwillig leggen. Ook al is het te laat, ook al ga je niet mee naar de hemel. Iedereen laat zien en zegt hun zondes uit hun mond. Dat probeert God ons hier uit te leggen. Dus in de einde der tijd komt iedereen zijn zondes aan licht. Volgende slide. Wat zegt deze Bijbelvers? Wat wil God hier uitleggen? Then if anyone says to you, look, here is the Christ, or there he is, do not believe it, for false Christ and false prophets will arise. Waarom is dit dik gedrukt? Omdat het nu momenteel aan het gebeuren is. Heel veel mensen zeggen dat hun Jezus zijn. Heel veel mensen zeggen dat hun profeten zijn. Heel veel mensen doen wonders, maar ze zijn geen profeten of Jezus. Wat zijn ze dan? Dus wat zegt de Bijbel nog meer? And perform great signs and wonders. Dus wat ik net zei, heel veel mensen doen wonderen voor mensen. Maar zijn ze wel voor God? Dat is de vraag. So as to lead astray if possible, even the elect. Oké, wat zegt de volgende slide zegt? And now the Spirit expels says that in the later times some will depart from the faith by devoting themselves to deceitful spirits and teachings of demons. Wat begrijpen jullie aan deze tekst die nu momenteel op het scherm zijn? Op het scherm zit. Dus in deze eindtijd zijn velen eigenlijk die uit het geloof vallen. Door eigenlijk te luisteren aan, ja, laten we zeggen, valse leer en zo. Dus het is echt iets van de laatste tijd, ja. Ja, mag ik wat vertellen? Yes. Ja, wat ik hier zo begrijp, een beetje wat Steven ook net zegt. Ja, dat vele predikanten met valse leer zullen komen. Vele, niet alleen predikanten, maar ook mensen die met valse leer zullen komen in de laatste dagen. En het grote conflict van Ellen White spreekt daarover. Die spreekt dat in de laatste dagen mensen, ook wel kerkleden, de Bijbel niet zelf meer zullen onderzoeken, maar dat ze achter hun leiders zullen aangaan. Leiders kunnen we in de vorm zien van predikanten, maar ook mensen die alleen spreken. Dus ze onderzoeken de Bijbel zelf niet, maar ze gaan achter de leerstelling van andere mensen. Of achter predikanten. En dat is heel gevaarlijk in deze laatste dagen. Want hoe weet jij dat een predikant die spreekt, of die wel licht draagt? Een predikant die met dit soort leer komt, zegt Jesaja vers 8 vers 20, moeten we ten alle tijden, dat spreekt Ellen White ook, toetsen tot de wet en getuigenis. Dus we moeten ze toetsen aan de hand van de Bijbel en aan de hand van de geestprofetie. En dan zien we of ze de juiste leerstellingen brengen. Maar velen in deze laatste dagen, daar spreekt ze over, doen dat niet. En die lopen het gevaar op valse leerstellingen en op dwaalsporen. Omdat ze het zelf niet onderzoeken. En als dus, in andere woorden, de predikant dus die valse leer brengt, die dan valse leer brengt tot het volk, dan zal het volk er ook achteraan gaan als ze het zelf niet onderzoeken. Dus dat is heel gevaarlijk in deze laatste dagen. En daarom, in deze laatste dagen moeten we ten alle tijden alles toetsen tot een wet en getuigenis. Want de Bijbel zegt ook, er zullen vele valse profeten opstaan in de laatste dagen. Dus dat is wat ik uit deze tekst begrijp. Yes, helemaal mooi. Yes, zeg maar. Ja, wat je zegt klopt helemaal. Omdat ik heb bijvoorbeeld mijn schoonmoeder. Ze wil heel graag Bijbel studeren allemaal. Zij is niet Adventist. En ik heb haar bijvoorbeeld een grote conflict gegeven. Ook de West der Eeuw allemaal. Maar helaas is zij een geloof aan het volgen. Die geloof die... ik weet niet hoe heet dat in het Nederlands. Maar is het geloof waar dat er voor Jezus komt, dat ze worden naar de hemel, dat ze verdwijnen. Dat ze zullen niet
de tijd van benauwdheid meemaken. Dus zij gelooft heel veel dat dat gaat gebeuren. En omdat ze vroegen, geloof je in de opname? De opname voordat Jezus terugkomt? Dus ik vroeg haar van waar heeft ze dat geleerd? Maar blijkbaar dat ze iemand die dat zit te vertellen en dan de woord van God, hoe zeg je dat? Niet goed presenteert zoals het hoort. Dat ze gewoon bijbelteksten pakken zonder dat het er dieper in gaat of de hele hoofdstuk of de hoofdstuk daarvoor te pakken. En dan krijg je deze soort leerstellingen. En als mensen niet echt het woord van God bestuderen, echt onderzoeken, dan ga je mensen volgen. Dus daarom is het inderdaad heel belangrijk om het woord van God diep te bestuderen met de boeken van Zuster Ellen G. White. En ook een Bijbelcommentaar is echt een goede hulp om beter het woord van God te kunnen begrijpen. Dat wil ik zeggen. Yes, yes. Zoals we net hebben gehoord. Je moet meer, ook al, oké, je kan naar de kerk gaan, je luistert naar de predikant. Wat je ook nog erbij hoort te doen, is de Bijbel zelf te studeren, zodat je kan inzien, bijvoorbeeld als een predikant niet met de Heilige Geest is, dat je het in de Bijbel kan zien dat wat hij zegt niet correct is aan wat jou is gegeven door God. Dus daar moeten we heel erg op letten als de volk van God. We moeten heel erg opletten dat we wel de goede informatie geloven en niet de verkeerde informatie achterna gaan. Yes, wat zegt deze Mag ik tekst? wat zeggen? Yes, Mag ik wat zeggen? Hallo? yes, Horen yes, jullie mij? Ja? Ja? yes, yes. Oké. Nou, alleen wil ik een beetje toevoegen wat Matthäus 7, vers 15 zegt over valse profeten. En hier hebben wij over de valse profeten. En meestal zijn het niet alleen mensen van andere kerkgenootschappen, zeg maar. Wat bijzondere, rare uitspraken doen. Maar ook in ons midden. En dat zegt Jezus tegen de discipelen hier. Dat er valse profeten komen. En ze zijn net als schapen. Maar van binnenin zijn ze net als wolven. Maar hij heeft één clue gegeven. En dat betekent, naar hun gedoe kun je hun, kan je hun, hoe zeg je dat? You can see hoe they live. Hoe ze leven. Hoe hun, Ja, ja, klopt. Dat zegt de Bijbel. Aan de boom herken je zijn vrucht. Juist. En wat ze spreken, zeg maar, moet gewoon geaccordeerd zijn met hun levensstijl. En iemand die de boodschap preekt, die moet in principe voor zichzelf geloven. Als ik geloof, dan doe ik, dan woon ik, dan leef ik naar wat ik zeg. En ik kan niet iets zeggen en op een andere manier leven. Want dan heeft mijn boodschap geen grondigheid. Dus daarom is de eerste wat Jezus zegt, dat wij zorgvuldig moeten gaan met wat wij zeggen, wat het boodschap van Jezus is. Want wij moeten het ook naleven. Dat wou ik even daarbij toevoegen. Yes. Dus wat zegt deze tekst nog meer tegen ons? Wat zegt deze tekst nog meer? En hoe gaan ze de mensheid voorliegen? Through the insincerity of liars whose consciousness are seared, who forbid marriage and require abstinence from food that God created to be received with thanksgiving by those who believe and know the truth. Dus deze stukje legt ons uit dat ze ons gaan voorliegen met heel veel leugens. Dus daarom is het altijd belangrijk om ook je eigen woord te kennen. Want dan zie je het ook gelijk dat wat hun zeggen niet helemaal klopt.
Yes, dan gaan we naar, wat James zegt over hoe we het einde van de tijd kunnen doorstaan. Wat zegt God? Draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your heart, you double-minded. Wat hij hier ons zegt is dat we dichter bij God moeten komen. Onszelf moeten losmaken van onze zondes. En onze hart en hersenen zo leeg mogelijk te maken. En alle zondes waar wij vast aan zitten te bidden en te vergeten. Dus laten we nu even kijken wat de wereld ziet over ons. En wat er nu gebeurt in de wereld. Even slide 9. Als het goed is, toch? Yes, slide 9. Volgende. This man claims he's the real Jesus, and everyone around him thinks it's true. But not everyone is a believer. Yes, I am on my way to track him down to see if Jesus is really back, or if this is just another in Israel. Yes. Dus wat we net hebben gezien, net als de Bijbel zegt, in de einde der tijd, wat gebeurt er? Mensen die zichzelf Jezus noemen. En mensen die erin trappen en het gaan geloven. Mensen die hier worden door misleid. Wat gebeurt er nog meer? Net profeten. Volgende slide. In Israel. Jesus Christ is the only true Messiah. Yes, was er meer? Look how they all crowd around him. So many. Nog iemand in Israël zelf die claimt Jezus te zijn en wonders vereert. Volgende slide. Something crazy is happening in Jerusalem as we speak. Wat is er meer? Vuur die je niet kan branden. Er gebeuren allemaal dingen die in de Bijbel geschreven staan. Wonders die worden vereerd, worden gedaan, maar die niet van God zelf zijn. Al deze wonders, dus daarom zeg ik tegen iedereen in deze Zoom, let op, want hoe noem je dat in Nederlands? Window of grace, the grace period. Oké, ik zeg het in het Engels. De grace period is dicht aan het gaan. Het is niet lang meer dat we ons kunnen, dat God ons kan blijven vergeven. El periodo di gracia está cerrando. Dus de moment van het einde komt. Yes. Tijd van genade. Dus het moment dat wij ons kunnen keren naar God is aan het dichtgaan. Daarom zeg ik iedereen nu. Studeer je Bijbel. Ga zo dichtbij naar God toe. Zodat je... En vergeet nu al je zondes. Je hebt geen tijd meer. Het is niet meer net als vroeger hoe mensen zeiden altijd... Nee, God komt nog lang niet. Nee, gebeurt nog lang niet. Dit moet nog gebeuren. Nee, het is nu allemaal aan het gebeuren. Wij moeten nu sterk zijn in de naam van God... en ons focussen op Hem. En de dingen van de wereld achter ons laten. Het is geen keus meer. Het is niet dat we meer lui kunnen doen. Nu is er geen tijd voor luiheid. Nu moeten we doen wat Hij ons heeft gevraagd als volk. Het woord van Hem verspreiden, in Hem blijven geloven en alles doen zodat net als Hij het zelf hadden gedaan. Yes. Dit was mijn PowerPoint/preek. Dit was mijn eerste keer. Ik hoop dat jullie iets hebben geleerd. Ik wil altijd wat feedback hebben, zodat ik me kan verbeteren. Het is natuurlijk mijn eerste keer, dus yes, dankjewel voor het luisteren.
Yes, nee, we danken. Amen. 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 Amen, amen, Yes, amen. we danken Giovanni voor deze preek. Eigenlijk die ons kunnen even wakker schudden voor die tijd dat we in leven. Inderdaad was het een goede presentatie, goede preek. We willen van kunnen leren. En sowieso, Amen. we willen ook, zoals Giovanni zegt, ook jullie feedback. Of misschien add-ons. En, ja. Zie Jaden's hand? Ja, ik had eigenlijk net, ik wou eigenlijk een antwoord geven op de feedback van zijn vorige slide. Dat hij de valse profeten benoemde en dat hij vertelde. Crazy is happening in. Nee, iets verder. Bij die laatste, bij die vuur. Ja, dit. Maar je vertelde erbij dat in deze tijd dat we waakzaam moeten zijn, et cetera, met de Bijbel, et cetera. Ik wou daar gewoon een kleine puntje op geven. Ik wou vertellen, Jevano, het is best wel erg nu wat we zien. We zien valse profeten opstaan. En dan moet je jezelf opvragen, want nu zie je alleen maar meer en meer komen. Weet je ziet verschillende valse profeten, maar je ziet dat ze toenemen in een snelle tijd. En daar wou ik wat op geven, zeg maar. En zo zie je hoe Satan te werk gaat in deze laatste dagen. En waarom gaat Satan dan zo te werk in deze laatste dagen? En hij triggert en neemt ook Gods volk mee in deze gebeurtenis. Want namelijk in 1 Petrus 4 vers 17 staat dat het oordeel begint bij het huis van God. Lees je dat het oordeel begint bij het huis van God. Satan weet dat het oordeel begint bij het huis van God. En hij probeert nu op elke mogelijkheid dan ook Gods woord krachteloos te maken. Hij probeert valse profeten te zenden. Op elke manier wat hij kan, probeert hij valse profeten te zenden. En waarom? Omdat hij weet dat zijn tijd kort is. En dat hij weet dat het oordeel begint bij het huis van God. En daarom probeert hij nu elke ziel, iedereen mee te nemen die hij kan. Omdat hij weet dat Satan zelf zal branden. En Satan zelf haalt het niet meer. Maar hij weet dat er nog wel een oordeel staat te wachten op de gevallen van Gods kinderen. En daarom doet hij nu zijn uiterste best om dit soort dingen te brengen in de wereld. En dan praat ik niet alleen over valse profeten, maar ook hoe hij de jongeren trekt. Waar wij ook mee te maken hebben. De jongeren die hij trekt van buitenaf in de wereld. Je ziet ook hoe de jongeren in de laatste dagen te werk gaat. Maar dat is allemaal Satans wil. Weet je? Dus ja, dat is wat ik alleen wou zeggen. Eventjes op die slide. Mag ik ook wat toevoegen bij wat Jaden net zei? En hij heeft een belangrijke punt aangekaart. Satan die maakt heel veel dingen wat voor de mensen die ongelovig zijn, reëel. Maar voor de mensen van Gods volk, die weten dat deze dingen zijn. Dit klopt niet, want de Bijbel, we hebben een aantal dingen in de Bijbel gelezen. Dit klopt niet, dit is niet van God, dit is wat God niet heeft gezegd. En dus wij trappen er niet zo makkelijk in. Maar wat is zijn doel? Want die mensen, hij kan die mensen makkelijk onder zijn hoede nemen. Maar wat doet hij met de volk van God? Onze ogen, die worden belast door al deze dingen. Oh, dat niet en dit niet en dat klopt niet. Maar bij onszelf in het volk. Bij onszelf. Wat gebeurt er bij onszelf? Want Satan is meer zijn doel, zijn belangrijkste doel is de volk van God. Want die is degene die hij wil laten zien aan God. Kijk, deze mensen zeggen dat ze jouw volk zijn, maar ze bewaren jouw regels niet, want dat kan niet. Het zijn mensen, dit kunnen ze niet. En dat wil hij doen. En wat is onze taak? Om de wereld te laten weten dat God een volk heeft die zijn pad volgt zonder zondig met de
hulp van de Heilige Geest, want wij kunnen het zelf niet, maar wij moeten ons elke dag surrenderen aan de voeten van Jezus. Want Hij wil de wereld meenemen, maar zijn doel is de volk van God. En daarom moeten wij naar Jezus, naar de laatste tekst, wat Giovanna, de derde tekst voor de laatste, wat Giovanna had net gelezen. Wij moeten naar God toekeren. En met wat gaan we naar de hemel? Met onze karakter. Met wat wij doen in deze wereld om God te laten zien aan de mensen die helemaal geen hoop hebben. Dat is onze doel. En wat is Satans doel? Om dat te laten zien dat gewoon de volk van God niet bestaat op deze aarde, want het kan niet. En daar moeten wij stevig bij zijn aan de voeten van Jezus, zodat Hij en de Heilige Geest ons kan helpen dit waar te maken. Want Jezus heeft het al waar gemaakt. Wij moeten zijn stappen volgen. Yes. Is er nog meer punten? Nog meer feedbacks? Ja, wou je iets zeggen, Jaden? Iemand anders? Bedoelt u ik? Ah ja, doordat je mic open. Oh, ja, ja. Ja, kijk, en natuurlijk na al deze dingen wat we zien natuurlijk, ja, je bent een jongere. En dan moeten we onszelf ook afvragen, en ik spreek ook voor mijzelf, want we zien deze dingen nu gebeuren. Maar hoe gaan wij staan als jongeren? En wat is onze wapenuitrusting voor deze tijd? Want we zien hoe de jongeren te werk gaan. En we hebben toch te dealen met de jongeren. Niet op school, maar ook buitenom. En hoe gaan wij te werk? Hoe gaan wij te werk dan in onze jongerenleven? Weet je, want de Satan werkt nu keihard met jongeren. Omdat hij weet dat de jongeren de latere generaties zullen opvolgen. En hij is bezig om de jongeren in de wereld mee te nemen. En niet alleen de jongeren, ook de kinderen van Gods volk probeert hij ook mee te nemen. En Ellen White zegt ook, een tekst wat je net benoemde, iets wat je net vertelde, dat wij niet moeten gaan naar plekken waar Gods aanwezigheid is. Daar spreekt Ellen White over, dat we niet naar plekken moeten gaan waar Gods aanwezigheid niet is. En het liefst waar Gods aanwezigheid niet is. Dus in andere woorden, plekken waar je weet van waar veel jongeren zijn en waar je ziet van oké, hun volgen niet de juiste wil van God, daar horen wij niet aanwezig te zijn. Want de Bijbel zegt ook, een goede boom herkent een slechte... even kijken of ik de tekst kan vinden. Een goede boom brengt goede vrucht voor, een slechte boom brengt slechte vrucht. Dus aan onze karakter als jongeren laten we de wereld al tegelijkertijd zien. Aan onze karakter die wij voordragen als Adventisten, laten wij eigenlijk tegelijkertijd aan de wereld zien dat wij van Christus afkomstig zijn. Want het gaat namelijk ook om de karakter en onze levenswijze. Maar onze levenswijze met God is verbonden. Hè? En dus we hebben de liefde van God ook. En we laten zien, we volgen het beeld van Christus. Dan kan de wereld ook gelijkertijd een voorbeeld aan ons dragen. Omdat ze zien, oh oké, deze jongere bijvoorbeeld, oh hij doet het niet. Of oh hij doet deze slechte dingen niet. Tegelijkertijd ben je dan ook een voorbeeld voor de wereld. Weet je, dus ja, dat wil ik even zeggen. Dat wij als jongeren zelf ook heel behoed moeten zijn met bepaalde dingen. Weet je? Ja, dat was wat ik wel even wou zeggen. Ja. Ja. Heel goed. Heel goed. Oké. Nee, ik heb ook niet... ik denk de thema was heel erg duidelijk. Zien we ook dat we echt inderdaad leven in de eindtijd. En ik had ook laatst een citaat gestuurd in een groepje. Dat ik kijk als ik het hier heb. Eigenlijk de reden waarom ook ja, God ons laten we zeggen, op ons hart heeft gezet. Om te beginnen ook met de jeugd. En ook te trainen is, want inderdaad, kijk, ik zie het hier, heb ik het. Ik zal het even op de screen. Nou, dat wij met het project zijn om jongeren te trainen, te begeleiden op de
weg van de Here, omdat de profetie zegt, hun zijn degene die de evangelie gaat eindigen. Dus ze moeten getraind worden. Ja, dus als jij een jongere in je huis hebt, die je ziet ook dat ja, hij of zij daar interesse in hebt, kan hij altijd bij mij of Steven aanmelden voor de trainingsschap. De eerste, jullie kunnen zien, Jaden had de eerste preek gedaan in de kerk toen. En vandaag was de beurt voor Giovanno. En de volgende keer is voor Joshua. Dus ja, volgens mij is het een beetje volgende maand eigenlijk. Is de beurt voor Joshua. En dan willen wij jullie ook uitnodigen om erbij te zijn. Om mee te praten met de jongeren. Ja, en om hun te helpen groeien. Dat is het doel daarvan. Ja. Yes, dus we kunnen ook zien op de scherm. The Lord has appointed the youth to be his helping hand. Dus eigenlijk zien we dat als jongeren moeten we de helpende handen zijn van God. We weten dat God wil dat de woord gepredikt wordt, maar sowieso, hij wil ons gebruiken. Dus wij hebben ook een deel in de redding van onze, van de mensen rond ons heen. En het gaat door bij zeggen, with such an army of workers as our youth, rightly trained, might furnish how soon the message of a crucified, risen, and soon coming Savior might be carried to the whole world. Oké, dus eigenlijk, kijk, als je jongere bent, heb je veel energie, ben je jong, dus je kan veel kracht erin zetten, ook creativiteit gebruiken, misschien iets maken, video's of dingen, of gewoon op de straat gaan en evangelie brengen voor mensen. Dus je kunt veel doen als jongere, je hebt de kracht ervoor. En het gaat door bij zeggen, we have an army of youth today who can do much if they are properly directed and encouraged. We want our children to believe the truth. We want them to be blessed of God. We want them to act a part in a well-organized plans for helping other youths. Let all be so trained that they might rightly represent the truth, given the reason of the hope that is within them and honoring God in any branch of the work where they are qualified to labor. Dus dat is het doel, eigenlijk, voor deze, wat we nu zien. En we gaan door eigenlijk met de kracht van Jezus om te trainen. Dus we moeten blijven bidden voor de jeugd. Amen. Want dat is Mag ik ook wat zeggen? Ja, zeker. Zometeen? Ja. Zometeen? Ja, zeg Ja? maar. Ja. Zeg maar. Oké. In het boek van Ellen G. White, ik wil even Giovanna en Jaden en al de jongeren die hierin zitten, zeg maar, deze woord zeggen. En ook wij als ouders en supporters en leden van de kerk. Ellen G. White zegt, she encouraged parents to pray for their children's protection from temptation and evil influences, recognizing that children are vulnerable and need divine guidance. Dus zij zegt tegen ons, wij moeten blijven bidden voor deze kinderen, voor de invloed van de duivel die ze van buitenaf krijgen. Vooral deze kinderen die wijs zijn in het pad van God, die de Heilige Geest hun empowert met de geest om de boodschap over te brengen. Wij moeten deze jongeren surrenderen met gebed. Heel veel voor hun bidden. En laat God hun, de engelen hun protecten voor al
influences of temptation. Want zoals Jaden net zei, het is veel wat ze meemaken in de wereld daarbuiten. Deze jongeren zijn exposed aan heel veel dingen die wij als ouderen niet eens kunnen denken. Maar hun moeten de kracht van boven krijgen om te blijven staan waar ze nu staan. Want vooral omdat ze hebben gekozen om Jezus te volgen, zijn ze het grootste doelwit van de evil, van Satan. Maar wij kunnen hun helpen met gebed en ondersteuning. En dat wou ik even meegeven. Amen. Amen. So true. Ja, Yes. oké. Dus ja, zoals net zuster Aide net zei, we moeten blijven bidden voor onze jeugd. Ja, Jaden? Dat was een hele goede punt wat de zuster benoemde. En dat is heel goed dat we voor elkaar inderdaad moeten, voor de jongeren vooral, ook voor elkaar als jongeren moeten doen, is veel bidden. En wat het belangrijkste is ook, dat beschrijft de Bijbel, maar dat beschrijft Ellen White ook, dat we echt de boeken ingaan. Ik bestudeer, ik deel even mijn ervaring. Ik bestudeer namelijk dagelijks de Bijbel en ook dagelijks de geestelijke profetie. En ja, toen ik vroeger was ik, ja, ik zeg niet erg, maar ja, vroeger toen ik me niet echt in het woord verdiepte, kwam ik niet echt achter dingen. En ja, dan merkte ik dan gewoon hoe Satan mij dan trekte in de wereld met de jongeren. Wereldsvrienden, verschillende dingen. Hij trekt je op je verschillende dingen. En soms ook dingen die je dan later beseft, die wij als christenen helemaal niet horen te doen. Wat dan wel geschreven staat, maar doordat ik de Bijbel niet onderzocht en doordat ik ook de geschriften van zuster White niet onderzocht, ja, wat Openbaring zegt, was ik eigenlijk blind naakt. De Heer zegt, ik zal u aanraden om van mijn ogenzalf te kopen. Weet je? Dus naarmate je de schriften gaat onderzoeken, ga je achter veel meer dingen komen. En ook achter heel veel meer kennis. En dat heb ik de laatste jaren en ook dagen heel veel meer opgemerkt, zeg maar. Ik heb vaker preken gedaan ook en zo. En dat is allemaal mogelijk gemaakt door de Heer natuurlijk. Maar dat is ook omdat door de kracht van de Heilige Geest en door de Heer die Hij me had gegeven om meer de geschriften te onderzoeken. En naarmate ik elke dag deze strategie, deze tempo zo volhoud, merk ik dat ik veel kennis heb gekregen van God. En die kennis kan je dan ook met andere mensen delen, weet je? Dus de Bijbel en de geestelijke profetie is echt belangrijk voor ons. En niet alleen als jeugd, maar ook voor ons als Adventisten, dat je die elke dag onderzoekt. Waarom? Want het licht dat God ons heeft gegeven is heel belangrijk. En Hij verwacht ook van iedere jongere, maar ook Adventisten, het licht die Hij heeft gegeven, dat we die onderzoeken. Want daarvoor heeft Hij zijn geschriften gegeven, zodat wij in de laatste dagen stand kunnen houden. En daarom in de laatste dagen moeten wij echt in de boeken gaan duiken. Om al het licht, alle waarheden wat God ons heeft gegeven, moeten we onderzoeken. Ellen White beschrijft dat het licht dat we nu hebben, Ellen White zegt dat zij daar jaren over heeft gedaan. En Ellen White zegt dat wij als Adventisten al deze licht, de Bijbel en de geestelijke profetie, in een korte tijd tot ons moeten nemen. Dus ze beschrijft eigenlijk, we hebben niet lang meer. We moeten nu in deze laatste dagen de Bijbel en de geestelijke profetie grondig bestuderen. Want binnenkort, waar de preek van Steven laatst over ging, zullen wij beproefd worden door onze geloof. En Ellen White beschrijft dus dat we alles in een korte tijd moeten doen. Dus we hebben echt niet lang meer om het woord van God echt grondig te bestuderen. Het is dat we nu de stappen moeten maken om het woord en het licht van God te onderzoeken. Dus dat is echt heel belangrijk in deze laatste dagen. En ja, je merkt dat je meer kennis krijgt, maar ook het karakter van God, die Hij zelf openbaart in de Bijbel. Weet je? Dus dat was even mijn standpunt wat ik eigenlijk wou maken. En wat een standpunt. Dankjewel, Jaden. Ja.
Tiro mana mas que queira bisa algo de feedback, encorajamento, of um ponto com ele, etc. Veo benang? Sí. No, tremendo. Ik wou alleen maar... oh, sorry. No, dale, dale. Ik wou de jongeren even aangeven. Leid jullie zelf aan God en Hij zal zijn wil door jullie laten voortkomen. Amen. Leid je naar God. Er is inderdaad heel veel die aan het gebeuren is in deze wereld. En zoals Jade al heeft gezegd, niet jezelf, hoe zeg je dat? Niet jezelf mengen met alles wat in de wereld gaat, want daar is Satan heel sluw over. Maar trek jezelf terug in je kamer. Bid. Praise. Bestudeer. En laat de Heilige Geest jou daarna naar buiten brengen om de boodschap aan te kondigen. En zoals Jade net zei, er is een korte tijd, maar God heeft beloofd de last rain te geven aan degene die zich apart zet voor het werk in deze laatste tijd. Ga gewoon zo door. Doe a commitment with God every day. En het gaat goed komen. En als Jezus komt, zien we jullie met al die sterretjes in jullie kroon. Ja? Ga gewoon goed Amen. door. Amen. Ja, maar sis Linda, me queira bisa algo? Het was duidelijk en de waarheid. Amen. Wat gesproken is duidelijk en de waarheid. Amen. Ja. Dus wij kunnen niet naar links, niet naar rechts. We moeten gewoon zeggen, het is zo. Het is zo. Amen. Amen. Dank je, man. En man Alba? Ja, ik wou zeggen dat we moeten ook heel veel bidden voor de ouders. Dat hun zijn degene die de kinderen begeleiden. Er is heel veel strijd. Ook voor de ouders. Omdat vooral als de jongeren, Adventistische jongeren in de stad wonen en naar die scholen gaan die geen Adventistische scholen zijn, daar hebben ze echt een heel grote strijden. En de ouders die moeten echt helemaal toegewijd aan God zijn om de wijsheid te kunnen krijgen om hun kinderen te begeleiden. Dat is echt een grote strijd, dat wil ik zeggen. Inderdaad. Inderdaad. Maar weet u wat, Alba? Ja. Wij allemaal moeten dit één ding heel goed weten in ons hoofd. Ja? Onze leven is geschuld in de Heer Jezus. En om dat voor elkaar te krijgen, moet ik hem gehoorzamen. Ik moet hem lief hebben. En ik moet doen wat hij tegen mij zegt. Amen. Amen. Maar daarom, Ja. de ouders moeten dat ook in hun hebben. Zodat de kinderen kunnen begeleiden. Ondanks dat ze in deze wereld zitten. Net als Daniel en zijn vrienden. Dus ze moeten eigenlijk... Het is niet altijd het is niet de makkelijkste weg, omdat de duivel op de hoek staat. Dus weet je, er is geen moment van dat je lui doet in je geloof. Want de Satan die staat paraat. Maar als je jezelf toewijdt, 24/7, het wordt steeds makkelijker. Want alles wat op je pad kan komen, je begint het te zien van, oh Heere Jezus, neem het van me af. En jij gaat verder met, weet je, com paz, com gozo. Imenso. Então, como esse tanto como para um maior, como para um you. Algo que tem que guardo inculcado em nós, por meio da palavra de Deus. Rondo na boca com Deus. Ja? Como maior, não. Mi no está perfecto, ni mi no está trata de estar perfecto, pero algo como a binta assim, que o Senhor começa a mostrar a mim,
ta rondona intermedie ku alabanza. Sin stop. Amen. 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 Ja. Amen, amen. Ja. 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 Zou ik nog de laatste ding kunnen zeggen? En Ja? zou ik Ja. nog wat in? Ja. Ja, Ellen White beschrijft ook dat het zeker de taak is aan de ouderen, de moeders en zo, dat ze hun kinderen zeker opvoeden met God. Dat is zeker de taak. Maar het is ook heel belangrijk wat Ellen White beschrijft, dat de jongeren in de laatste dagen, want de tijd is al heel kort, zelf echt de geschriften gaan onderzoeken. Want Amen. het zijn laatste dagen dat ouders zichzelf ook niet eens heel veel meer bezighouden met de geschriften. En de Bijbel zegt, zij die mij zoeken, zult mij vinden. Dus jongeren die echt meer licht, die echt de waarheid willen horen, die meer licht willen krijgen, en die God zoeken, God zegt ook, gij die mij zoekt, zult mij vinden, die zal God henzelf ook gaan openbaren. Dus het is ook belangrijk dat de jongeren zelf de geschriften, heel erg belangrijk, dat de jongeren zelf de geschriften gaan onderzoeken. En ik merkte dat ook bij mezelf, want niet elke ouder of elke moeder die bestudeert elke dag met zijn kind. Maar op het moment wanneer jij ook jijzelf gaat verdiepen in het woord van God, dan kom je zelf ook op een heel eind. Dus dat is heel belangrijk wat Ellen White beschrijft, dat de jongeren in de laatste dagen echt heel veel moeten bestuderen. Want achter de studies en bestuderen, en ook heel veel studies, dan kom jij zelf achter bepaalde dingen aan. En uiteindelijk, als jongere, zal jij zelf moeten staan voor God. Want we weten dat een kind natuurlijk, die zal niet zelf, die is nog te jong, weet je. Maar jongeren, wij leeftijd, die nu een leeftijd hebben van 17, 18, 19, die zullen zelf verantwoordelijkheid moeten dragen. En daarom is het belangrijk Amen. dat onze ouders zullen niet uiteindelijk meer verantwoordelijkheid aan ons dragen. Maar het is wij zelf die verantwoordelijkheid uiteindelijk moeten gaan dragen aan God. En daarom Amen. is het zo belangrijk dat wij Gods woord echt bestuderen. Dus niet Ja. wachten op andere mensen, maar zelf de boeken gaan bestuderen. En dan ga je uiteindelijk zelf ook achter nieuwe licht komen. En dan kan je bijvoorbeeld zelf je moeder ook, kan je je moeder zelf ook nieuwe licht leren, weet je. Dus zo kunnen Amen. jullie van elkaar leren. De Mhm. moeder van het kind, maar de kind ook, kan de moeder ook leren. Weet je? Zeker Amen. weten. Dus, Zeker. Amen. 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 En in ons geval, de kind leert de moeder, Kemendi. Het is inderdaad zo. Het is En beide kanten. Het is het is beide kanten. Ja. beide kanten. Maar Ja. de belang dat ik in opvoeding van kinderen vind, is de kind God lief te leren hebben. Amen. Ja. De rest is de werk van de Heilige Geest. Maar als de kind God lief hebt, dan doet hij vanzelfsprekend alles. Dus, ja. Amen. Ja. Si no tem nada más, mi hermano estima. Dank je para participar também em parte aqui. Amen, amen. Nossa passa para nós será. Timbe e jongeren não tá clap nos 2, 3 wanta, pero é bom. Cristo Jesus. Amen. Ja. Ja. Wel vai no Steve. Bueno, ok, nuestra clausura. Vamos reza. Padre de amor, nos llamamos danke Padre Santo para parte aqui. Conjunto, Senhor, nos por estudiar. Danke, Senhor, que bagia Giovanni para por apresentar el mensaje para aspierta. Não sabe seguir bendicionar. Seguir doter com o Espírito Santo. E, Senhor, seguir perfeccionar o dom. Assim, nem por crescer, dengue saque mais e mais. E ajuda outro jovem. Senhor, para também chegar no arrependimento, convertimento. E assim, Senhor, que prossiga adiante. Pues aqui não é isso, não é Giovanni, sino Jaden e também Joshua, todo outro jovem, outro senhor, que tem com Pini Jane também com seu talento de seu dom de canto, Tata Santo, e também eigenlijk cada de nós também, Senhor, mencionar também Sister Aira, Jennifer, e Tur, Sisling, cada pessoa que arriba suma aqui. Danke, Senhor, Tata, laat ons por indushi sábado, nos te pidi de nome de Jesus. Amém. Amen. Amen, amen. Ok. Amen. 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 Pauwero, feliz sábado.
Feliz Ja, avond, Pavero. Doei, Ja. doei. Doei, doei. Dag, dankjewel. Is goed. yes. Slaap lekker. Dank je, Dankjewel. Soes. Amen. Doei. Doei. En zo wat. Ja.